Conflict tussen Verbrugge Terminals en de vakbonden bereikt een hoogtepunt. En luisteraars geven massaal hun regenstanden door. Maar er gebeurde meer deze week. Een overzicht van dag tot dag. Sociale huurwoningen krijgen in rap tempo zonnepanelen en dubbel glas. Zeeuwse woningcorporaties zetten vanwege de hoge energieprijzen extra vaart achter het duurzamer maken van hun huurwoningen. Duizenden woningen worden onder handen genomen. Zoals bijvoorbeeld door woningcorporatie Woongoed in Middelburg. Die is bezig met onderhouds- en energiebesparende maatregelen bij zo'n 80 appartementen in de Stromenwijk in Middelburg. Dat doen we natuurlijk in de eerste plaats voor het milieu, maar nog veel belangrijker. Ja, als je ziet wat er met de energiekosten gebeurt, de energieprijzen, dat is natuurlijk rampzalig. En door de woningen te isoleren is er minder gas nodig om de woningen te verwarmen. En ja, dat is natuurlijk prima voor onze bewoners om je energiekosten een beetje beheersbaar te houden. Daarnaast heeft Woongoed Middelburg ook nog de verplichting om de energielabels te verbeteren. Deze woningen gemiddeld was het C, D en met wat uitschieters naar beneden en naar boven toe. En ja, nu wordt het A+ of A++, dus ze gaan aardig wat stappen maken. En Woongoed gaat ook vaart maken met het duurzamer maken van hun huurwoningen. Tot 2 jaar geleden zaten we op ongeveer 200 woningen per jaar die we verduurzamen. En we zitten nu op het dubbele. Vorig jaar hebben we zelfs nog meer woningen verduurzaamd. Dus zaten we dik boven de 400 woningen per jaar. Ja, dat tempo dat willen we ook vasthouden. Om ervoor te zorgen dat alle woningen echt ook goed geïsoleerd zijn. En voor de huurders hebben al deze maatregelen natuurlijk ook positieve gevolgen. Vooral veel meer comfort, lagere woonlasten. We zijn gasloos. Dus we hebben wel natuurlijk alleen nog een elektriciteitsrekening. Het gas dat is afgekoppeld straks. Volgens onze berekening gaat er elke huurder wel op vooruit qua woonlasten. Dus eigenlijk lagere woonlasten. En de verwachting is dat de huren naar aanleiding van de verduurzaming wel iets gaan stijgen met een paar tientjes per maand. Maar volgens de woningcorporaties is de energiebesparing groter dan dat en worden de bewoners er uiteindelijk dus beter van. Huurwoningen moeten in 2030 minimaal energielabel D hebben, anders mogen ze niet meer worden verhuurd. Als je weinig te besteden hebt, maakt het uit waar je woont in Zeeland. Want iedere Zeeuwse gemeente heeft zijn eigen regels voor het krijgen van financiële extraatjes. En ook zijn er allerlei verschillende potjes waar die extraatjes uit worden betaald. Dat blijkt uit een enquête van de NOS en de regionale omroepen. Wat opvalt is dat alle Zeeuwse gemeenten wel extraatjes geven, maar dat doen ze wel allemaal op een andere manier en het heet overal anders. Onder de streep komt het in alle gemeentes uit op ongeveer dezelfde bedragen en zijn de verschillen miniem. Maar dat maakt het beleid er niet simpeler op, legt politiek verslaggever Marcel de Kraan uit. Wat dan sinds september meespeelt is dat gemeenten zelf kunnen bepalen welke regeling ze hanteren als het gaat om kwijtschelding van gemeentelijke belasting. Dat kan als je een bepaald minimuminkomen hebt. Dat kunnen ze dus zelf bepalen en Sabewa, die belastingen int, zegt doe dat nou niet. Als niet alle Zeeuwse overheden dezelfde normen hanteren, kan dat betekenen dat mensen bijvoorbeeld wel hun waterschapsbelastingen kwijtgescholden zien worden, maar dat zij nog wel gewoon hun gemeentelijke belastingen moeten betalen. Onwenselijk, zegt Sabewa. Sabewa is de uitvoerende organisatie binnen heel Zeeland voor iedere gemeente in heel Zeeland en voor het waterschap. En op het moment dat Sabewa daar uitvoering aan moet gaan geven en dat voor het waterschap bijvoorbeeld wel de maximale norm gehanteerd moet worden en voor de gemeente Capelle bijvoorbeeld niet, ja, dan gaat die burger merken dat hij wel vrijstelling krijgt voor het waterschap en niet voor de gemeentelijke belastingen. En dat is gewoon lastig A, uitlegbaar en B, ook uitvoerbaar. Want dan moet je voor iedere aanslag maatwerk gaan verrichten en dat is heel foutgevoelig. En dan weet ik zeker dat er ook heel veel klachten gaan komen. En de overheid heeft wat dat betreft de laatste paar jaar ook niet heel erg goede ervaringen met maatwerk. Dat klopt, dus pleiten wij ook daarom voor uniformiteit. In vergelijking met de rest van het land scoort Zeeland gemiddeld als het om extraatjes gaat. Maar er zijn wel verschillen met steden, bijvoorbeeld in de Randstad. Daar kunnen minima vaak ook gratis met het OV of naar culturele activiteiten. De KNRM heeft een druk jaar achter de rug met zo'n 10% meer inzetten. In totaal kwamen de 6 Zeeuwse reddingsstations ruim 300 keer in actie. Iets meer dan in 2021. De orka die aanspoelde bij Katzand was een van de opvallende zaken. En de Duitse kanovaarder die van het water werd gehaald terwijl hij op weg was naar Kreta.
Volgens de KNRM waren er meer inzetten door de goede zomer, waarin veel mensen het water opzochten. Maar bij veel van hen ontbreekt het juist aan een goede voorbereiding. Als het stormt, dan weten we van nou, dan moet je een beetje op gaan passen. Maar ben je ook voorbereid op hetzelfde water als het zomer is? Als het mooi weer is, weet je wat te doen als je pech hebt. Kijk, in de auto kan je uitstappen als je pech hebt en je gaat over de vangrail heen. En je staat veilig. Maar op het water is dat net even wat anders. Nou, die voorbereiding is heel erg belangrijk. Patiënten met een simpele botbreuk krijgen bij ziekenhuis ADRZ voortaan niet standaard meer een gipsverband. In plaats daarvan krijgen zij een drukverband of een brace. In een app wordt vervolgens uitgelegd hoe je het beste kunt revalideren. Deze nieuwe behandelmethode moet niet alleen meer comfort geven, maar ook kosten besparen voor het ziekenhuis. Deze behandelmethode, samengenomen, past heel erg binnen het concept zinnige zorg. Dat we met de gezondheidszorg doen wat noodzakelijk is en wat ook bewezen effectief is. Patiënten krijgen zelf de regie en krijgen ook alle informatie binnen handbereik mee naar huis. De nieuwe behandelmethode is nu geschikt voor 12 eenvoudige letsels, maar het is de bedoeling dat dit aantal de komende jaren toeneemt. Na ruim 2 weken actie voeren, waaronder met een staking, daalde de temperatuur bij Verbrugge terminals van de week tot onder het vriespunt. Vakbonden en Verbrugge gaven geen duimbreedte toe aan elkaar. Terwijl de vakbonden 17% loonsverhoging wilden, ging Verbrugge niet verder dan 7% en een eenmalige bonus. En daar kwam dinsdag nog een brief aan het personeel bovenop. Daarin vroeg Verbrugge het personeel ja te sms'en als ze door wilden werken. Deed een meerderheid dat niet, dan zou het bedrijf de deuren sluiten. Want de acties waarbij het personeel alleen strikt noodzakelijke werkzaamheden uitvoert, is niet werkbaar voor het bedrijf. Ik respecteer het stakingsrecht. Ik heb er ook, ik moet daarmee leven natuurlijk, maar staak dan echt. Maar zoals het nu ging is gewoon waardeloos. Ik wil nog graag kwijt dat die 17 natuurlijk veel te hoog is. Dat is absurd, dat kan een brandje niet trekken, dat is onmogelijk. Mijn verantwoordelijkheid is om dit bedrijf op de rit te houden. En ik kan moeilijk een deal maken waarbij bij de eerste scherpe bocht al ondersteboven liggen. Dat kan niet. We moeten investeren in de toekomst, in werkgelegenheid. Maar die 17 is gewoon onmogelijk. Tot een sluiting kwam het uiteindelijk niet, omdat de vakbonden bereid waren tot een gesprek met de directie. En behalve de loonsverhoging speelt er bij het bedrijf meer dan dat, legt verslaggever Remy Oppeneer uit. Het bedrijf Verbrugge staat pakweg 20 jaar geleden bekend als een sociaal en warm bedrijf. Mensen werden goed betaald, er werd goed voor de mensen gezorgd en de mensen werkten hard voor het bedrijf. En ik heb diverse medewerkers gesproken vandaag en die geven allemaal aan dat in de loop der jaren er heel veel van afgeknibbeld is. De situatie is veranderd, het is minder geworden en ja, ze hebben steeds minder vertrouwen gekregen in het management. En wat hen betreft is nu de emmer niet alleen vol, maar eigenlijk gewoon overgelopen. En na de gesprekken donderdag kwam er weer ook. Het personeel kreeg er geen 17, maar 10% bij. Dat spraken de directie en vakbonden af in een voorlopig akkoord. Voorlopig omdat de leden van de vakbonden er nog meer in moeten stemmen. Stemmen ze uiteindelijk tegen, dan zijn beide partijen weer terug bij af. Een van de 2 verdachten van de brandstichting in het AZC in Middelburg is vrijgelaten. Hij is nog wel verdachte. Het voorarrest van de tweede verdachte is verlengd met 90 dagen. Dat heeft de rechtbank in Middelburg bepaald. Bij de brand raakten 8 bewoners licht gewond. Het AZC is na de brand onbewoonbaar verklaard. De bewoners zijn ondergebracht op andere locaties in het land. Zeeuwen zijn zuinig op hun auto. In vergelijking met de rest van het land ruilen ze hun auto minder snel in voor een andere. Dat blijkt uit cijfers van de Rijksdienst voor het Wegverkeer. In Zeeland rijden er daardoor meer auto's rond van meer dan 10 jaar oud. En ook worden er hier minder nieuwe auto's verkocht. Vroeger hadden we dus gewoon het verhaal dat 100.000 kilometer een bepaalde grens was. Daar zei nou ja, ik moet toch eens voor een andere gaan denken. Of een andere auto gaan denken. Tegenwoordig is die grens vele malen hoger geworden. Dus het dubbele is geen enkel probleem meer voor een gemiddelde auto. Het is bij deze dealer momenteel dan ook drukker in de werkplaats dan in de showroom. Dat er meer verkeer voorbij komt als de Westerschelde-tunnel straks tolvrij is, daar hebben omwonenden geen problemen mee. Dat blijkt uit de rondgang van Omroep Zeeland. Een paar maanden geleden werd bekend dat het op 3 plekken sowieso een stuk drukker gaat worden. Als de slagbomen van de tolpoortjes definitief omhoog blijven staan vanaf 2025, dan komt er fors meer verkeer bij op de Midden-Zeelandroute. Daardoor wordt het drukker op knooppunt Stellenplas bij Heinkensand en knooppunt De Poel bij Goes. Ook op de Deltaweg richting Zierikzee wordt het, zo is de verwachting, nog drukker. Maar wat betekent dat voor omwonenden? We spraken tientallen bewoners rondom de 3 drukker wordende punten. Opvallend is dat bijna niemand op een enkeling na het erg lijkt te vinden. Zelfs niet diegene waar het verkeer iedere dag letterlijk om het huis heen raast.
Dit zijn Annemieke en Erik Braam. Ze wonen met hun gezin nu ruim 3/4 jaar in de lus van knooppunt Stellenplas. En dat bevalt ze ondanks al het verkeer goed. Je hoort het wel als je erop let, maar ja, heel vaak heb je het gewoon zo druk en ben je lekker bezig. En dan heb je er geen last van, hè? Dus op een duur neem je het ook gewoon niet meer waar. Het was ook een keuze om hier te gaan wonen, dus dan weet je dat er verkeer langskomt. Maar dat kan over 2 jaar dus fors meer verkeer worden als de tunnel tolvrij wordt gemaakt. Maar ook daarover zijn er geen zorgen. We gaan natuurlijk ook het woonhuis verbouwen en heel goed isoleren. Dus we hebben er nu al geen last van. Dus we verwachten niet dat we er in de toekomst wel last van gaan hebben. Nou, we gaan het wel zien. Of horen. Even verderop, vlakbij knooppunt De Poel, woont Art Doelman. Ook hij maakt zich geen zorgen over de toename van verkeer. Ja, we gaan het afwachten, maar ik ben er niet echt bezorgd over, zeg maar, omdat we nu geen overlast hebben. En als we in de zomerdag in de tuin zitten, dan horen we iets. Maar als we binnen in huis zitten, dan horen we eigenlijk niets. Dus wat u betreft, laat die tunnel maar tolvrij worden? Ja. Ik denk dat het voor heel veel mensen op Zuid-Vlaanderen heel fijn zou zijn dat die tunnel tolvrij wordt. Op de Deltaweg van en naar Zierikzee wordt er ook meer verkeer verwacht. Maar ook daar heersen bij omwonenden, op enkelingen na, geen grote zorgen. Dat zal het geluidsoverlast niet ten goede komen natuurlijk. Maar ja, aan de andere kant, de voordelen denk ik dat die groter zijn dan de nadelen. En maakt u zich dan zorgen over die eventuele toename van geluidsoverlast? Ja, misschien een beetje, maar daar zouden ze natuurlijk op zich wel wat aan kunnen doen. Want ze kunnen een ander type asfaltdek neerleggen, want je hebt geluidsreducerend asfalt. Dat zou natuurlijk een hoop kunnen schelen. Eind deze maand worden alle onderzoeksresultaten bekendgemaakt. Zijn er nog andere plekken waar meer verkeer verwacht wordt? Wat zijn de effecten op het milieu? En welke maatregelen moet de provincie dan nemen? Want dat is nodig om de tunnel definitief tolvrij te maken. Er is weer een bakker omgevallen in Zeeland. De 4 vestigingen van bakkerij De Gangmaker gaan per direct dicht. Kruiningen, Ierseke, Capelle en Kamperland. Voor de eigenaar waren de energiekosten niet meer te betalen. 2020 was het €4.000. 2021 was het €10.000. En nu januari is het €21.000. Dus daar kunnen we niet van blijven bestaan. En ja, ik weet niet waar ik het vandaan moet halen. Het bedrijf is niet failliet, maar wil juist door de sluiting een faillissement voorkomen. De vlieger heeft nog hoop dat in de toekomst de deuren van 1 of misschien meerdere vestigingen toch weer open kunnen. Zodra de gasprijzen weer goed komen, dan kunnen we weer van start gaan. In de hoop aan mijn personeel het ook weer verder wil gaan doen. Maar ik heb wel tegen mijn personeel gezegd, jongens, ga maar eens anders kijken. Want dit is niet te behappen. Bij de bakkerij werken in totaal 18 mensen. Dat is heel moeilijk. Al je personeelsleden naast elkaar zetten en je kijkt en je denkt eraan. Het is een prachtig bedrijf, maar met zulke energiekosten gaat dat niet lukken. Het huisartsentekort is groot in Zeeland. Artsen die met pensioen willen kunnen dat vaak niet door gebrek aan een opvolger. Colijn Splaat was gelukkig met een huisarts totdat hij plotseling overleed. De opvolger kwam vervolgens om het leven bij een auto-ongeluk en de opvolger daarvan is nu uitgeschakeld door ziekte. En dat in een tijdsbestek van 3 jaar. Het is een schrijnend voorbeeld van het tekort aan huisartsen en vervangers in Zeeland. We hebben natuurlijk een beladen verleden daarin met 2 artsen die er niet meer zijn, een arts die nu ziek is. Ja, en hoe nu verder? En dat is spannend. Lege stoelen in de wachtkamer. Voor de 3e keer in korte tijd krijgt de praktijk te maken met slecht nieuws van en over de huisarts. Deze keer is huisarts ten Haven ernstig ziek. Zijn voorganger, Maarten Jansen, verongelukte juni vorig jaar. De huisarts daarvoor, Dora Mateva, overleed plotseling in 2019. Nou, natuurlijk in de eerste plaats voor dokter ten Haven is het verschrikkelijk. Want het is toch een heel slecht bericht. Ook voor zijn partner, die huisarts is in Kamperland. En voor de praktijk is het de zoveelste klap. Voor ons, maar ook voor de patiënten. Ja, het is een kleine ramp. Ja. De praktijk blijft 2 weken dicht. Al probeert huisarts De Mulder elke dag even waar te nemen in Kolijnsplaat en is de apotheek wel open. De Mulder merkt dat huisartsen uit de omgeving willen bijspringen. Alhoewel zij het ook druk hebben.
De rek in Zeeland is er eigenlijk ook al heel lang uit. En toch zie je dat de collega's die het toch al zwaar hebben, toch hun hulp aankomen bieden. En dat is wel heel bemoedigend. Achter de schermen wordt al druk gezocht naar iemand die voor langere tijd komt waarnemen. De dorpsraad hoopt dat dat lukt. Hopelijk wordt het hier gefixt en weet je, het eiland is gewoon heel gaaf. Dus ik denk wel dat heel veel artsen dan hier toch wel willen komen werken. Want het is gewoon een heel gaaf dorp. En hele gave mensen. Ik ga het even promoten. Dat praktijken moeten sluiten en huisartsen uit de buurt worden ingevlogen om bij te springen, gaan we vaker zien in Zeeland, is de verwachting van zorgverslaggever Marieke Kerklaan. Ik denk dat wij onze verwachtingen over ons beeld en onze verwachtingen over huisartsen bij moeten stellen. Een huisarts van wieg tot graf, die je helemaal meemaakt en in het dorp gevestigd zit. Ja, ik denk dat dat echt voor een groot gedeelte tot de verleden tijd behoort. We gaan over naar een praktijk, bijvoorbeeld in Noord-Beveland op één centrale plek waar je dus naartoe moet reizen. Meer waarnemers, meer wisselende gezichten, consulten op afstand, denk via de app of via de mail. Zeker met die pensioengolf onder huisartsen die ons te wachten staat. Dat beeld van de oude huisartsenpraktijk, ja, ik denk dat we dat echt moeten bijstellen. Je kan er de klok ieder jaar op gelijk zetten. Aan het begin van het nieuwjaar regenen de regenmeterstanden weer binnen van Omroep Zeeland-luisteraars. En zo ook dit jaar. Een van de fanatiekelingen is Adrie de Ruiter uit Sijpen. Hij meet al 40 jaar de regenstanden in zijn tuin. Ik zet nu hier 4 mm in. En voor, als ik goed te zien, nou zit er 5 in. Maar dat is gewoon, ik zit achter die kastanje. De zuidwestenwind, daar zit er altijd minder hierin. Dus daarom maak ik er ook 2. Dan heb je altijd een goede basis. Dus... Hier zit meer in? Ja, hier is er ietsje meer dan 5. Maar we hangen hem weer terug, want mogelijk valt er nog meer vandaag. Oh, daarom, het is nog geen 5 uur, hè? Iedere dag schrijft Adrie om 5 uur op hoeveel millimeter regen er is gevallen in zijn tuin. Afgelopen jaar was dat 834 millimeter. Eén ding viel hem op in 2022. Maar nog een heleboel buurregen had. Want soms dan krijg je echt een heel regengebied over. En dan valt het overal er een heleboel. Maar nu dit jaar had echt veel buien geregen. Toch is er volgens hem nog geen reden tot zorgen over de regen. In 1980, rond die tijd, toen namen we 3 strenge winters uit. Toen deed deskundigen samen en niestiet. En nu hebben we een tropentijd. Weet je het? Weet ik het? Ik weet niet. Maar ik denk dat dat in de cyclussen zit. Als ik zo naar de regenmeter kijk, dan is hij al een beetje afgebroken. Bent u nooit bang dat hij weg is? Ik moet nooit een nieuw. Maar ik had er nog heel staan daarboven. Dus dat komt goed. Gelukkig maar. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland de Week. Vergeet uw eigen regenstanden niet bij te houden. Voor u nog een hele fijne avond en graag tot morgen.